Taalquiz in plaats van Venrays dicté. Leren omgaan met dieren in Leunen. Het is vandaag 31 maart. Dit is het Belemaasjournaal. Oranje-Wit woont thuis in de overgangsklasse A met 11-3 van Tulandia. De Leunse korfbalsters legden in de eerste helft de basis voor de zege en gingen met een 7-1 voorsprong de rust in. Na de pauze stokte het ritme bij Oranje-Wit en bleef de gasten een grotere nederlaag bespaard. Oranje-Wit heeft de kampioenskansen nog altijd in eigen handen. De ploeg van coach Erwin Dijkstra staat met 14 punten uit 9 duels tweede, 2 punten achter Zigo. Over 2 weken ontvangt Oranje-Wit de koploper op het sportpark in Leunen. De organisatie van het Venrays dicté heeft het roer omgegooid. In plaats van een dicté organiseerde het bestuur een quiz over de Nederlandse taal. Gistermiddag vond de eerste editie van Quizlet plaats in de Rooierie. Met de verandering van een dicté naar quiz wilde de organisatie meer Venrays publiek trekken dat niet alleen voor de winst meedoet. Bij onze edities in het verleden hadden we een groep mensen die wilden vooral dictées maken. En wij boden natuurlijk ook een dicté. Maar dat ging dan wel heel erg diep in op de zuivere spelling en heel veel discussie daarna. Terwijl wij wilden vooral gezelligheid. En wij wilden iets bieden ook voor de regio. En bij dicté kwamen veel mensen, dicté-tijgers heten ze, van verre. En die gingen ook meestal met de prijzen naar huis. En met deze formule hebben we nou een verdubbeling van de deelnemers. En mensen uit de regio en veel meer gezelligheid. De quiz had een totaal andere opzet dan het evenement van voorgaande jaren. Het begrip taal werd tijdens de quiz veel breder genomen dan tijdens de traditionele Venrayse dictés. Voorheen kregen deelnemers dictées in het oren die ze vervolgens met zo min mogelijk fouten moesten opschrijven. En nu hebben we vooral veel audiofragmenten, videofragmenten. De mensen uit Venray die iets hebben ingesproken, de burgemeester en Willy Voeste van Studio Spinazie, Vette Perry, Luc de Veen, anderen. Dus de vraagstelling is vooral interactief, dus, het is gezellig, leuk en het moet iedereen ook iets bieden, want er zitten mensen binnen van 18 tot 68, dus veel variëteit. Met in totaal zo'n 50 deelnemers was het gezellig druk in de Rooierie. Team de Losers stond tijdens de quiz aan kop. Het is altijd even afwachten. De vragen lopen zoveel uit elkaar. Je moet een beetje geluk hebben. Ja, want wat voor vragen krijgen jullie zoal? Vragen over straattaal, vragen over spelling, over spreekwoorden die we hieruit moeten halen. Dus het loopt heel erg uiteen. En uiteindelijk bleek dat de naam van de Losers nogal paradoxaal gekozen was. Zij waren namelijk de winnaars van de allereerste versie van Quizlet. Onder een stralend zonnetje werd het winkelend publiek in Venray zondag getrakteerd op een fashiontour. Meer dan 60 modellen liepen vanaf de Wilhelminastraat door de straten van Venray om het winkelend publiek kennis te laten maken met de nieuwste modetrends. Daarnaast werd 3 keer een mini-modeshow gegeven op het Schouwburgplein, de Grote Markt en de Bleek. Op de catwalk liepen de modellen in de nieuwste trends van de zomer van 2014, van kinderkleding tot zwangerschapskleding. De Fashion Tour werd verzorgd door Venrayse modewinkels die herkenbaar waren aan een rode loper voor de deur. Dierenclub Nederland is een nieuw initiatief in Nederland. Dit is een organisatie die als doel heeft het dierenwelzijn te bevorderen door volwassenen en kinderen meer te leren over dieren. Ingrid Heijs uit Leunen pakt het initiatief op en is sinds kort begonnen met lessen voor kinderen. In de dierenlessen leren kinderen meer informatie over de dieren zelf, maar ook hoe ze met een dier moeten omgaan of hoe een dier verzorgd moet worden. Want kennis daarover is nog hard nodig. Ja, ik denk dat er heel weinig kennis is van mensen die dieren houden of huisdieren houden. Paarden worden niet aan de natuurlijke behoeften allemaal voldaan. Ik heb heel fijn, ik mag samenwerken dan met de mensen hier in de straat. En ik heb samengewerkt met de basisschool hier en ik had 36 kinderen in 3 groepen die hondenles kregen. En daarvan was er 1 die wist hoe je een hond moest benaderen. En aangezien bijtincidenten het meest voorkomende is daar dus nog een hele lange weg te gaan. En hoe vinden de kinderen het? Nou, de kinderen die houden niet op en die blijven vragen. En je moet ze wel bezighouden, maar dat is ook het doel van. Verzorgen, leren,
Kennis maken, zelf leren nadenken, want dat is eigenlijk nog belangrijker. Waarom geeft een koe altijd melk of niet altijd melk? Waarom een paard niet zo lang? Waarom moet je een hond niet de hele dag opsluiten in een bench? Hoe kan je het leuk maken voor een dier? We gebruiken dus ook leerprincipes. Zelf ben ik naast dit ook opgeleid gedragstherapeut paard. Dus ik heb mijn leerprincipes wel onder de knie. Zodat als zo'n kalfje wat je net zag, komt aan, het is bang. Hoe moet je dan reageren dat het dier tevreden is en dat hij toch op onderzoek uitgaat of dat hij toch met de mens iets wil ondernemen waar hij ook het dier plezier van heeft. Er is nog plek voor kinderen die het interessant vinden om mee te doen. Kijk hiervoor op dedierenclubnederland.nl. De volleybalheren van Active Rooi verloren in de promotieklasse D in Sporthal de Wetteling de derby tegen Hoofdok uit Horst met 1-3. In de eerste set speelde de thuisploeg bijzonder slecht en ging met 13-25 onderuit. Active Rooi herstelde zich in de tweede set, maar verloor ook die nipt met 24-26. De Venrijse volleybalheren wonnen vervolgens de derde, maar moesten de vierde set aan de gasten laten. Met 2 duels voor de boeg moet Active Rooi nog vol aan de bak om degradatie te ontlopen. De volleybaldames van Active Rooi kunnen ondanks een nederlaag tegen Leedup 2 volgende week zaterdag kampioen worden in de promotieklasse D. Naast de concurrent VC Olympia verloor de uitwedstrijd tegen VC Landgraaf eveneens met 1-3, waardoor Active Rooi met 2 duels voor de boeg nog steeds 8 punten voorsprong heeft op nummer 2 Olympia. In Sporthal de Wetteling begonnen de Venrijse volleybaldames zaterdag uitstekend tegen de nummer 4 van de ranglijst. De eerste set werd relatief gemakkelijk gewonnen. Daarna kreeg de koploper geen vat meer op het aanvalspel van de gasten. Leedup 2 speelde uitstekend en pakte 3 opeenvolgende sets. Active Rooi gaat zaterdag 5 april op bezoek bij nummer laatst. Bij een zege pakken de Venrijse volleybalsters de titel in de promotieklasse D en promoveren naar de landelijke divisie. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er brede opklaringen. Het wordt niet kouder dan zo'n 8 graden. Morgen overdag is er bewolking, maar zijn er ook wat opklaringen. Later op de dag kan er een bui ontstaan. Het wordt zo'n 21 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.